Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van Weerplaatsen.nl. Op de satellietfoto van 24 mei zien we veel wolken boven Nederland en de aanvoer is vanuit het noorden, dus het blijft vandaag overwegend bewolkt, alhoewel er toch wel een beetje ruimte is voor zonneschijn. Het blijft ook op de meeste plaatsen droog en de temperatuur loopt vanmiddag op naar 14 graden vlak aan zee tot 15 lokaal in het binnenland en misschien ontstaat er een enkele lichte bui. De wind waait vanuit het noordwesten, is matig, aan zee vrij krachtig, windkracht 5. Vanavond klaart het soms op en blijft het op de meeste plaatsen droog. De temperatuur ligt vanavond rond de graad of 13. En morgen draait de wind naar het zuidwesten, is er meer ruimte voor zonneschijn en de temperatuur komt dan ook hoger uit. Het wordt 16 graden in het noordwesten tot lokaal 19 in Limburg en het blijft vrijwel de hele dag droog. Donderdag en de dagen daarna gaat de temperatuur geleidelijk aan omhoog naar 20 tot 24 graden lokaal in het binnenland. Er is ruimte voor zon, maar er kan ook een enkele regen- of onweersbui gaan ontstaan. Ik ben Diane Woei van Weerplaza.nl.